joh. Afrika met z'n... Hey! Luna, Kika! Zachtjes! Zachtjes! Afrika zegt dat weer om, jongen. Die gaat spronkel. Nee, maar dat is niet goed, dan sturen ze naar beneden. Ja, dan voel ik mezelf. Niet schreeuwen, jongens. Dat is klaar. Nu is het klaar, hoor. Hé, ja. Liefde, liefde. Ja. Gaat wel weer een dagje. Hoi! Rustig, doe je wordt helemaal gek. Dit is goed, dit is goed, rustig. Dit is goed, dit is goed. Hé, Luna! Kom eens hier! Luna, kom eens hier! Wat is dat? Lesbo. Dat is normaal. Dit is goed.